Nou, de unboxing en review video van deze doos met de boxes erin. Nou, ik ga eerst de doos openmaken. Het plastic, de plakband eraf. Zo. Dit open doen. Deksel naar boven, het boekje. Kan ik eens een keer lezen of ik daar zin in heb, maar denk ik niet. Zo, de boxjes. Ik zet de video even op pauze, dan haal ik deze boxjes eruit, want dat kan ik niet met één hand doen. Tenminste. Nou, de boxjes zijn uit de verpakking. Aan uit de doos. Het zijn eigenlijk twee verschillende speakers. Ja, het ziet er wel hetzelfde uit. Alleen dit is een passieve speaker en dit is een actieve. Wat betekent dat dit een ingebouwde versterker heeft en deze niet. Zoals je ziet aan de achterkanten zijn ze ook verschillend. Ja, aan de voorkant ook, want deze heeft de drie knopjes. Deze heeft alleen maar de voor de kabels van... Die je dan van achteraan moet sluiten, hier zo. Deze zie je al aan de achterkant, heeft meerdere aansluitingen. Ik heb er ook niet zo heel veel verstand van. Alleen deze... ik weet niet precies voor wat dat is. Dit weet ik wel, dat is dan voor kabel die nog in de doos zit. Dat is deze. Die moet je dan hier zo in doen. En dan hier ook, en dan... Werken ze al twee samen. Dan de aan- en uitknop. En zit er ook nog de kabel voor een stopcontact. Want ja, anders komt er geen geluid uit. Want ja, zonder stroom heb je ook geen geluid. Ik ga de speakers ook nog eens testen. Dat komt ook in deze video. Alleen dan moet ik ze natuurlijk wel eerst aansluiten. Dus ja, dan zie ik jullie zo terug. Nou, nu gaan we even de boxen testen. Ik ben er dus net achter gekomen. Want ik was een beetje dom bezig. Die ene uitgang, hier zo, was natuurlijk voor de geluid input. Want ja, je moet toch ergens geluid vandaan halen. Nou... Ga eens even een lekker muziekje opzetten. We zetten ze even. Nou, ik vind het heel goed geluid voor zulke boxjes. Ik laat jullie nog even iets langer luisteren. Nou, ik ben zeer tevreden met het product. En ik ga hier nog heel veel plezier mee hebben. Ik hoop dat jullie hebben genoten van deze video. En dat jullie misschien zelf ook deze boxen gaan kopen. Het is een echte aanrader. Ze zijn ook niet zo duur. En het is een hele goede kwaliteit. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.